Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Op de eerste plaats een heel fijn 2024. We zullen ons best doen op u elke dag op de hoogte te brengen van alles wat er speelt hier op Curaçao en de omringende eilanden. En laten we hopen dat het een mooi jaar wordt. Belangrijkste nieuws. Politie kijkt terug op relatief rustige jaarwisseling. Over het algemeen kan worden gezegd dat de jaarwisseling op Curaçao rustig is verlopen. Dat zegt de politiewoordvoerder Maurits Rosalia. Hij heeft laten weten dat er 9 aanhoudingen zijn verricht tijdens de jaarwisseling. En dan gaat het om gevallen van relationeel geweld, mishandeling, vernieling, rijden onder invloed van alcohol. En er waren verschillende verkeersongevallen met gewonden, 5 in totaal. Sommige slachtoffers moesten naar de spoedeisende hulp van het CMC worden gebracht. Volgens de politie ging dat vooral om roekeloos rijden. Helaas kwam relationeel geweld prominent naar voren in de gevallen waarbij de politie assistentie moest verlenen. En er zijn zelfs enkele aanhoudingen verricht. Toch is de overgang relatief goed verlopen. De politie bereidt zich nu voor op carnaval en heeft ook al maatregelen genomen in verband met Fuikdag van komende zondag. Nog 1 geval dat extra aandacht heeft gekregen. Dat gebeurde vlak voor de jaarwisseling. Daarbij zijn 6 Nederlandse vakantiegangers slachtoffer geworden van een brutale overval. De toeristen hadden een huis gehuurd op de Avesweg in de wijk Buena Vista. In de nacht van zaterdag op zondag kwamen enkele gewapende overvallers dat huis binnen. Alle toeristen werden vastgebonden en daarna gingen de overvallers er vandoor met onder meer telefoons en geld. Pas nadat ze zich hadden kunnen bevrijden, konden ze de politie bellen. Die heeft de zaak in onderzoek. Huisartsenpost van start. Nou, daar hebben we lang over gesproken op Curaçao. Maar de huisartsenpost is met 2024 van start gegaan. We hebben nog geen cijfers gekregen hoe het is gegaan aan het begin van het jaar en met de jaarwisseling. Maar de post is van start zonder noemenswaardige drukte. Dat is wel iets wat we kunnen zeggen. Zoals bekend is de huisartsenpost een uitkomst van een lange strijd, of lang overleg, laten we het noemen, tussen huisartsen en overheid. Er is nu besloten om te beginnen om huisartsen 's avonds en in het weekend daar te laten werken, zodat er 1 post is. Mochten er nog dingen moeten worden aangepast, dan kan dat in de komende maanden gebeuren. Problemen bij brandweer. Gelukkig heeft Curaçao ook met de jaarwisseling geen grote branden te zien gekregen. Het bleef relatief rustig. Wel had de brandweer rond de jaarwisseling problemen met veel zieke personeelsleden. Veel mensen die dienst hadden melden zich ziek en daardoor waren de posten bij Barber en Steenrijk dicht. Gelukkig heeft de brandweer een relatief rustige jaarwisseling gehad, zo wordt gesteld. De beschikbare brandweerlieden konden de meldingen goed verwerken. Vooral na middernacht, dus aan het begin van dit jaar, waren er verschillende meldingen. Maar het ging om relatief kleine brandjes in de Mondi en bij vuilnis. En dan de eerste baby van 2024. Dat is altijd mooi nieuws. Kilian Ortega Gomez is de baby van het jaar. De eerste baby van het jaar. En dat heeft JCI Willemstad maandagavond bekendgemaakt. De baby werd op 1 januari om 11:45 's ochtends geboren in het CMC. De baby maakt het goed, de ouders maken het goed en de pers was aanwezig om de baby te fotograferen. Ook was de eerste baby van het jaar 2023, Javion, aanwezig. Er werden verder een grote hoeveelheid cadeaus overhandigd. Dat is traditie geworden. Het gaat onder meer om een armband, luiers, kleding, een schommelstoel, zwitselproducten, een fotoshoot en een taart. Het loont dus zeker om de eerste baby van het jaar te zijn. Even over naar de break en daarna hebben we meer nieuws. Di conta hasi tanto pergunta den censo 23, e lista di pergunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitantes nan, nos barrio nan y nos país. CBS ta pidi boa cooperação umbia cada 10 anos. Nós ta apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta nan di censo 23 de maneira abrir. E processo ta relativamente fácil se boa cooperar. Nos encuestadores ta bom de trein e ta honra boa privacidade. Ta suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tabay tocante habitante nan di casa de família e tocante nan vivienda.
Família Coopera saca o censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que te coopera. Abo também? Panosa conosta. PISA's, onze minister-president, over 2024. Een van de belangrijkste doelen voor het komende jaar is het opnieuw opstarten van de raffinaderij om op die manier te zorgen voor meer werkgelegenheid. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas gezegd in zijn nationale rede. Het opstarten gaat volgens hem dit jaar plaatsvinden en een ander belangrijk doel dat de regering volgens hem dit jaar gaat bereiken is het ondertekenen van een Memorandum of Understanding over de gasverbinding tussen Venezuela en Curaçao. Een ander punt die de minister benoemt is het afschaffen van het visum voor de Dominicaanse Republiek. Hij stelde dat in 2023 er al veel is bereikt, maar dat de regering daarmee doorgaat en hij hoopt ook in 2024 weer veel resultaten te bereiken. Caribische munt gaat door. Dat is nieuws dat de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten aan het eind van het jaar naar buiten bracht. Het staat namelijk in het jaarverslag van 2022, dat we dus aan het eind van 2023 kregen. De beslissing om het in te voeren in 2024 is een gevolg van een beoordeling van het Internationaal Monetair Fonds, IMF, en de Centrale Bank van Curaçao zelf. Deze hebben in een beslissingsdocument de voor- en nadelen van eigen valuta versus dollarisatie onderzocht. Daaruit kwam naar voren dat een eigen munt het beste is. Eerst werd nog gesproken over februari 2025, maar nu lijkt het erop dat we dit jaar zullen meemaken dat er een Caribische gulden wordt geïntroduceerd. Wegenbelasting vanaf 8 januari. Met een nieuw jaar komen er natuurlijk ook nieuwe kosten en een daarvan is de wegenbelasting. Automobilisten kunnen vanaf 8 januari hun wegenbelasting voor 2024 betalen. En dat heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, op zijn Facebookpagina gezegd. Daarbij plaatst hij een foto van de dozen met de nieuwe stickers van wegenbelasting. De stickers die op de voorruit geplakt kunnen worden zijn binnen. In 2022 was er nog vertraging over. Nu lijkt alles goed te gaan. De wegenbelasting kan voor een half jaar of een jaar worden betaald. Mensen kunnen terecht bij de loketten van de ACU in Suikertuintje en Santa Maria en bij de filialen van Seapost. Gaten in de weg, een probleem dat we in 2023 hadden en helaas ook in 2024. Tijdens de jaarwisseling moest de politie assistentie verlenen op de weg naar Welgelegen. Het politiebureau ontving meldingen dat verschillende auto's schade hadden opgelopen door een groot gat in de weg. Bij aankomst van de politiepatrouille ter plaatse werd het gat gezien, dat kon men niet overheen kijken, en bleek dat verschillende automobilisten hun banden hadden kapot gereden. Er is nu een wegkussen gelegd en later moet het gat helemaal gerepareerd worden. En dan nog tenslotte internationaal nieuws. Brand in vliegtuig Japan. Een Japans passagiersvliegtuig is in de brand gevlogen. En ook een kustwachtvliegtuig waartegen gebotst werd is in brand gevlogen. Dat gebeurde allemaal dinsdagochtend in Japan vroeg. Alle 379 inzittenden van het grote vliegtuig van Japan Airlines zijn geëvacueerd. Het toestel waarmee in botsing is gekomen, een kustwachtvliegtuig, daar zijn 5 mensen overleden. En juist dat kustwachtvliegtuig was onderweg naar het westen van het land om hulpgoederen af te leveren na een zware aardbeving. De westkust van Japan is op nieuwjaarsdag getroffen door meerdere zware aardbevingen. De Japanse premier betuigde op televisie zijn medeleven aan de nabestaanden van de 5 overledenen. De bijna 400 mensen die uit het vliegtuig van Japan Airlines konden ontsnappen, deden dat via de nooddeuren en de opblaasbare glijbanen. Dit was het belangrijkste nieuws. 2 januari 2024. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.